hey, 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 hey. We zijn alive en kicking. En leken vannacht nog lang niet in de kist. We zijn alive en kicking. Houden op de grond door iedereen en brullen is. Nee, we zijn nog lang niet dood. Hey, stimmung in de boer. We zijn alive en kicking. We zijn alive en kicking. Het liedje dat is ingestuurd naar het LDK. Ze hebben het gehoord, maar ze vingen er niks aan. De helft heeft gedacht, de hel de teksten grof journaal. En al met al wordt het gezien als een hoop kabaal. Ze kennen het putje op, want leven maken moet. We zijn alive en kicking. En leken vannacht nog lang niet in de kust. We zijn alive en kicking. Houden op de grond door iedereen en brullen is. Nee, we zijn nog lang niet dood. Hey, stimmung in de boer. We zijn alive en kicking. We zijn alive en kicking. Ik hoor van nummer 111 zijn verbouw gevraagd. En zijn is opgevallen bij de laatste playback act. Waarom geen live muziek, echt leven in de tent. Verzeen de lame keus om mij, want alles klinkt bekend. Ze kennen het putje op, want leven